1, 2, 3, jump. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Curaçaose atleet Lee Marvin Bonavacia heeft vanochtend de finale gerend van de 400 meter bij de Olympische Spelen. In Nederland, maar zeker op Curaçao, waren veel mensen aan het kijken en waren de verwachtingen hoog gespannen. Bonavacia rende hard, maar wist geen medaille te bereiken. Hij eindigde 8e met 45,07. Het was de eerste keer dat iemand namens Nederland meedeed aan de finale van de 400 meter bij de Olympische Spelen. Volgens de cijfers van de overheid waren er gisteren 78 nieuwe positieve COVID-gevallen op Curaçao. Er liggen momenteel 21 personen met COVID in het ziekenhuis, waarvan 5 op de intensive care. Het CMC is al begonnen met het klaarmaken van meer kamers om COVID-patiënten op te vangen. Het is een voorzorgsmaatregel dat een gevolg is van de stijging van het aantal COVID-besmettingen op Curaçao. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrão cita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De voorzitter van de Kamer van Koophandel, Billy Jonker, is teleurgesteld in de persconferentie van de ministers van Economische Ontwikkeling en Financiën van afgelopen dinsdag. Ze spraken over de nauwregeling en volgens Jonker werd er onterecht een beeld gecreëerd van het feit dat veel bedrijven misbruik zouden maken van die regeling. Dat is niet waar, zegt Jonker, en het is ook onnodig. Zeker in deze lastige tijd door de COVID-crisis moeten we niet elkaar afbranden, maar elkaar juist blijven helpen, aldus de voorzitter. Alianza, de organisatie die opkomt voor de rechten van kinderen en vrouwen op Curaçao, spreekt van een legale ontvoering. Er is een misstand op Curaçao gaande met de Colombiaanse vrouw die haar eigen kind niet mag zien. Volgens Jean Henriques van Alianza moet er iets gedaan worden aan deze situatie, omdat het niet kan dat de moeder alleen maar via videocall mag praten met haar eigen kind. De Colombiaanse vrouw is ten einde raad en Alianza wil internationale hulp inroepen om iets te doen aan de situatie. De Colombiaanse Kenis Urbana Rodriguez deed gisteren een dramatische oproep tijdens een persconferentie van Alianza. Ze vroeg de rechterlijke macht, de politiek en iedereen op Curaçao om te helpen dat zij haar dochter weer kan zien. Het gaat om de 9-jarige Cora. 3 jaar geleden vertrok Cora met haar vader vanuit Colombia naar Curaçao. Haar vader is overleden. Cora staat nu onder toezicht van een voogd. En de moeder mag haar dochter niet zien. Volgens haar is dat een aantasting van haar grondrecht en is zij de moeder van het kind en heeft ze recht om het kind te zien. Het Curaçaose politieteam dat is opgericht om inbraken op te lossen, deed gisteren een inval in een huis in Fuik.
Daarbij werd een 40-jarige man aangehouden. Hij wordt verdacht van een hele reeks van inbraken. Er stonden zoveel gestolen spullen in zijn huis dat de politie 3 keer op en neer moest rijden om alle gestolen waar weg te halen uit het huis. Bij een gewapende overval op de Motilonusweg zijn gisteren verschillende schoten gelost. 3 gewapende mannen overvielen de zaak. Ze namen onder meer veel sigaretten, telefoonkaarten en flessen alcohol mee. Ook overvielen ze enkele aanwezige klanten. Er werd geschoten, maar niemand raakte gewond. De politie onderzoekt de zaak. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.